juni. En de kenners weten, vandaag gebeurde het allemaal. Wat een sentiment en wat een fantastische sportmiddag hebben we meegemaakt. En we hopen u in de volgende 5 kwartier daarvan te kunnen laten zien wat er allemaal gebeurde. Met alle respect, iedereen toch kijken naar het voetbal vanmiddag. Want de beslissing in de PTT telecompetitie zat eraan te komen. En uw kenner weet het al, PSV Ajax gelijk in punten, 2 doelpunten verschil. En het waren die 2 wedstrijden waar iedereen naartoe wilde. En dat is ook gebeurd. PSV thuis tegen Volendam, Ajax thuis tegen Vitesse. En dan denkt u natuurlijk vanuit Arnhem. Daar in de Rijnhal keek men naar de wedstrijd en was het geweldig gezellig. Een enorme sfeer in Arnhem. Want daar volgde men de wedstrijd die 101 kilometer verder plaatsvond. Namelijk de wedstrijd waar wij nu mee gaan beginnen. 50.000 mensen in het Olympisch Stadion, een prachtige wave, een miserig regentje. En de wetenschap bij de kenners dat het ooit in 1972 de laatste wedstrijd van de competitie was met een compleet aanvallend Ajax en een 12-1 overwinning. De opstellingen van vandaag staan hier voor u op een rij. Menzo is terug. Sinds 23 april staat hij weer onder de lat. Vink is terug naar zijn schorsing. Siloy moet naar de bank. Ronald de Boer speelt voor Jonk. Dat wat betreft de Ajaxide. Dan naar de Arnhemmers. Vitesse doet het zonder Roelofsen. Die moest bij de militairen meespelen. En Frans Thijssen zijn laatste wedstrijd vandaag in het shirt van de Arnhemmers. Hij kreeg bloemen. Frank Snoeks zit hier voor de eerste helft van Ajax-Vitesse. Wouters. Roy vraagt om de bal. Sturing. De Boer. Ronald. Goeie bal. En Vitesse doorstaat. De eerste aanvalsgoal voor Ajax. En de eerste kleine kans van Bergkamp. En de kans. En de goal van natuurlijk weer anders dan Bergkamp. 38e minuut. Het is geheel ongebruikelijk wat we nou gaan doen. We kappen de wedstrijd nu af. De rust gaat in het Olympisch Stadion met een voorsprong van 1-0 voor Ajax. We gaan nu naar Eindhoven toe om daar de draad op te pikken. En we weten dat PSV er beter voor staat. Weet u wel, die 2 doelpunten. Ajax heeft er inmiddels, we weten, 1 ingelopen. We even naar de opstellingen gaan kijken. Dit is de PSV-ploeg met Van Breukelen terug. De terugkomst der keepers vandaag. Maar zonder Van Aarle en zonder Valks. En Volendam zette daar de volgende 11 tegenover. Zonder Steltenpool, zonder Den Oude en met Steur, die zijn 250ste wedstrijd speelde. Hier gaan we in Eindhoven. Eddie Poelman was daar onze man en hij zag deze dingen gebeuren. Steur. Pinke. Koeman. Die is het snelst. Of maakt Schepers een overtreding? Schepers krijgt een vrije trap, nee. Koeman en Varenburg zijn er klaar voor. Romario. Corner weggegeven door Stuit. Op corners heeft PSV van de week extra gestudeerd. Elleman is dichtbij, maar Zoetebier heeft de bal. Peters. Binken tegenover hem. Romario schiet en Zoetebier heeft hem net de hand tegenaan. Eerste doelgerichte actie van Romario. En het eerste goede werk van Zoetebier. Beweging bij Elleman. Varenburg wacht op Koeman aan de andere kant. Op bal Romario. Schepers. Met zijn Sipier Promeer. Voorzet van Schepers en daar is de kans voor Romario. Van Loon staat in de weg. Bal komt terug. Opnieuw bij Romario. En het schot is van Frans Schepers. Rukken voor Zoetebier als Koeman de corner trapt. Waarom
Het is de 29e minuut. En uit alle reacties spreekt opluchting. Koemans hoekschop, PSV's vijfde. De Jong ziet de bal van het hoofd voor de voet van Vanenburg kloppen. Vanaf 16 meter is het raak. Berghuis, Streeter, Binker, Steur. Aan de rechterkant gaat Van Loon. Nu aangespeeld door Steur en Elleman zit mis. Eerste echte werk voor Van Breukelen deze wedstrijd. Koeman brengt terug. Romario. Krijgt een vrije trap. Romario. De emoties dus, hè? In beide eerste helften 1-0, 1-0, dus het verschil, ja, daar is niks mee gebeurd. Nog twee doelpunten staat PSV nog altijd voor. Het is tijd om gewoon weer naar het Olympisch Stadion te gaan. Daar weten we dus dat Bergkamp 1-0 heeft gemaakt. Frank Snoeks weet dat ook. En dan ziet hij de tweede helft van Ajax Vitesse. Hoe? Bergkamp. Voor eerst schieten van die afstand, waarom niet? Van de gouden moeite. Roy, die moet je maken, jongen. En hij gaat er nog in ook. Wat een mirakel. Tweede minuut, tweede helft. Het is 2-0. Bergkamp schiet er eindelijk eens van afstand. Van de gouden laat hem los. Dan moet Roy eigenlijk gewoon scoren. Ja, en hij gaat erin. En hij komt op naam van Roy. Het is 2-0. Gedaan. Wouters. Blind. De gauw komt. En is niet zo zeker van zichzelf. Kreek. Kreek. Doelpunt. Michel Kreek. Na een missen van de gauw. Die al verhaal gaat halen bij Blankenstein. Maar dat lijkt zinloos. En dan breken we daar brusk nou die tweede helft af van die wedstrijd. Overigens, weet u nog dat verhaal van die waarnemers? Er zat een meneer met een telefoon in Amsterdam en er zat er eentje in Eindhoven. De Bakker en Rijkhoek, dat waren de mannen. En die moesten erop toezien dat er gelijktijdig begonnen werd. PSV Volendam. Ruststand 1 tegen 0. En die Poelman zag in de tweede helft het volgende gebeuren. Luister en huiver. Perez brengt terug. Het is geen buitenspel. En oh, dan heeft dus de kans. Buitenspelbal bij Volendam ging te laat en te langzaam open. Opnieuw die opluchting naar die hoekschop van Koeman, de 11e voor PSV, weggekopt door Kleten. Perez brengt dan terug en dan moet de buitenspelbal eigenlijk sneller open gaan. Nu is het geen buitenspel voor Elleman. En is het 2-0. Coach staat voor Zoetewier als Vanenburg de corner neemt. En Popescu kop voor 3-0. Met het radiootje
om zijn collega's op de bank op de hoogte te houden van de ontwikkeling in Amsterdam. Metzen gaat door met nog 7,5 minuut. Maar Peters behoudt de balbezit niet. Romario is nu buitenspel. Nee, want Trommeer hief dat op. Romario. Het wordt blijkbaar niet zijn dag. Goed schot, Heijnsen. Voorzitter Sjaak Ruts komt deze bal uit zijn positie perfect nakijken. Officiële speeltijd is al 1,5 minuut verstreken. Kan dus niet lang meer duren. En Van de Ende komt naar Koeman toe en vraagt om de bal. De trainer wordt belaagd door de fotografen. Al is aan zijn gezicht niet afgezien dat hij zich heeft laten overtuigen dat de eerste landstitel uit zijn carrière als speler en manager een feit is. Misschien dat Ruts, de voorzitter, daarin slaagt. Romario, gefeliciteerd. Dat was je snel in de kleedkamer. Niet feestvieren buiten? Ja, ik kom wel terug. Ik heb een beetje dorst. Ja, ik ben helemaal kapot. Ja. Neem maar te drinken dan. Hier. Wat zijn je gevoelens? Ja, fijn. Ik denk dat de PSV heeft goed gespeeld. Voor mij PSV is de beste club van dit seizoen in Nederland. Daarom, we hebben gewonnen. Het was wel erg spannend, hè, de laatste weken, zeker na vorige week. Zeker. Tuurlijk, de partij tegen Groningen. We hebben heel slecht gespeeld. We hebben ook geluk gehad, omdat Ajax heeft verloren. Maar, nou, we zijn kampioen, we zijn de best. Was het spannend vanavond voor je, want je maakte een hele goede indruk in de beginfase, maar het scoren ging niet, hè? Ja, ik heb vanaf het begin, ik heb geprobeerd gescoord, maar ik heb geen geluk gehad, niet dan wel. Maar het belangrijkste is dat de PSV is kampioen. Wanneer ga je naar Rio? Morgen. Romario heeft in de kleedkamer de felicitatie gemist. Het uitreiken van de kampioenschaal aan aanvoerder Erik Gerets is inmiddels geschied. Bobby, congratulations. Thank you very much. Your first title in your whole career. What kind of feelings? Very nice. Lovely feeling. Third time lucky. I said that last week and it's come true. So I'm really pleased. But I'm pleased for everybody around me. Everybody's sort of worked hard and supported me. And, you know, it's been a joint effort. It hasn't been down to any single person. It's been down to lots of people. So we've worked well, been a good team. And I think the players have deserved it because they've been at the top of the league all season, and I think if we'd lost it today on the last match, it would have been rather a cruel twist of fate. Did you have any fear that you should lose it today? No, I didn't think we'd lose it at all. I was always confident that we'd win. I always found Ajax, being the team they are, would also win, and I always felt it would actually go to goal difference. How was the last week? Because after Groningen, it would be very difficult to get the team ready for this game. Well, not really. They were professional, I think, and they were very disappointed about Groningen, but they came back into training, worked hard all week, and they kept their spirits up and they kept their heads, they kept calm, and they didn't lose their nerve, and they've done most things correctly today, so it's been a good day. Yeah. If you look back the whole season, your feelings about that? Because it was a very difficult season for you as well. Well, I think the first year in any new job is difficult. I think the second time around you're always better. We've had massive injury problems, so we haven't had a settled side. You know, we've always had difficulty with selection. That hasn't helped, but we've overcome it all at the end, and we've won 3-0. We
Because halfway there were always rumors that you should leave PSV, etc., etc. I'm not worried about rumors and speculation. You'll always get that in football. The game is full of that. Whichever club you go to, there's always masses of rumors and hearsays and quotes and misquotes. Part of the game. You happy now? I am indeed. Very happy. Have a drink. I'll do that. Thank you, Bobby. Hoe was jouw week? Ja, deze week was rustig. Alleen de vorige week had ik 4 wedstrijden. De mensen was slopend en gingen prestaties gingen ook een beetje minder. Maar nu heb ik eigenlijk een hele week naar deze wedstrijd toe kunnen leven. En dat is gewoon perfect. En dat de militaire dienst mij vrij heeft gegeven, daar ben ik ontzettend dankbaar voor. En hierbij wil ik meneer Wap even de groeten doen. Wap is de trainer van het militaire team. Weet hoe Wap vandaag gespeeld heeft? Ja, ze hebben gisteren gespeeld. Ze zijn 5e geworden, heb ik gehoord. Maar meer weet ik niet. Dus. Maar ja, ik ben ontzettend blij dat ik hier mag zijn. Ik zou echt voor geen goud willen missen om dit niet mee te kunnen maken. Ja, we hebben het gehaald, dus daar ben ik ontzettend blij mee. Hoe was het vorige week zondag toen je moest spelen met het militaire team? Dat is een drama. Dus, ik speelde niet zo best. Ik kreeg van het publiek te horen dat PSV achter stond met 4-1. En Ajax voor met 5-0. Dus, en toen verloren we nog in de laatste minuten. Oh, je hoorde dat Ajax met 5-0 ja, voorstond? Ja, maar het publiek was in Harderwijk, dus een beetje richting Amsterdam. En die wilde mij een beetje onderuit halen. Maar dat was dus ook wel te merken, want ik raakte echt geen bal. Maar ik heb nu eigenlijk een hele week er naartoe kunnen leven en dat is perfect. En dus constateren we met dit fraaie beeld van mevrouw en meneer Romario dat PSV dé verdiende kampioen van Nederland is. En van hieruit de studio in Hilversum onze welgemeende en zeer oprechte felicitaties voor de Eindhovenaren. Zij zijn de verdiende nummer 1. En zullen we eens kijken of er nog wat...